Oh ja. Vandaag gaan we een kijkje nemen bij het karbietschieten en sluis. Het is al een tijdje geleden, maar nu gaan we kijken wat er van gekomen is. Wat zijn jullie hier aan het doen? Karbietschieten. En wat is dat? Je schiet de bal in het doel of zo. En wat heb je allemaal nodig om karbiet te schieten? Dat weet ik nog niet. Dan moet je me dan nog met de baas vragen. Doet hij dat allemaal zelf? Yep. Moet niet helpen. Leuk. En zijn het harde knallen? Ja. Ja. Ja, Jeroen. Ja, goed. Ja. Wow. Wat een terugslag. Wat zijn jullie hier aan het doen? We zijn karbiet aan het schieten. En wat heb je allemaal nodig om karbiet te schieten? Het volle verstand moet je gebruiken. En gasflessen, karbiet, een beetje water en een brandertje. Oké, en met hoeveel tonnen zijn jullie hier bezig dan? Nu zijn we bij 3 ton bezig. En dat gaat goed. Ik heb er nog een paar liggen, maar die gaan we vandaag nog maar niet aansteken. En wat is de reden eigenlijk dat jullie hier karbiet aan het schieten zijn? Ja, dat is gewoon leuk. Dat is voor de fun. En waarom beginnen jullie eigenlijk al 's ochtends met karbiet schieten en waarom beginnen jullie niet 's avonds? Omdat we maar 1 dag in het jaar hebben om het te doen. En hoe werkt het eigenlijk? Ja, je doet de gasfles. Dan maak je een kraag op, de grootte van een voetbal. Daar doe je karbiet in met water. En dan van achter boor je een haagje van 3-4 mm. En dan sluit je de bal af op de gasfles. En doordat er water op het karbiet komt, krijg je acetyleengas. En doordat dat gaatje 3-4 mm is, komt het gas eruit en daardoor kan je het aansteken. En dan krijg je een explosie in de fles en dan krijg je een knalletje. En wat is dat acetyleengas? Acetyleengas is het afval van kooks. Dus dat wordt nat gemaakt en dan krijg je de gasdampen van. Vroeger had je ook karbietlamp. 1, 2, 3. Dit was Kikker TV voor deze keer. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en tot de volgende keer. Doei!